Hoi. Ja? 3. 1. Oh. Maat, dit is helemaal niet zwaar. Je hebt werkpaarden, je hebt sierpaarden. Ik zorg er vooral ervoor dat hij recht blijft. Voordat we überhaupt serieus gaan beginnen, wil je een leuk feitje weten? No. Nee. We zijn onderweg naar mijn zwager. Die heeft een loods. En dat is een hele handige Harry. En toen ik hem vertelde van we hebben een scooter geruild. Toen zei hij direct, laat hem, kom hier, ik ga hem controleren. Alles. Nou, er is nogal wat te controleren. Want dat ding is gewoon oud. We hebben de omvormer verkocht. Dat is goed nieuws. We hebben €300 budget. Dat is ook goed nieuws. En ik weet zeker dat als wij straks bij die loods aankomen. En dat zijn allemaal handige mannen. Dat wij zeggen van oké, die scooter is daar en €300. Ja, dan moet het goed komen. Daar ben ik echt heilig van overtuigd. Dus ik heb er zin in. Jasper zit achter ons. Ik ben benieuwd. Volgens mij heeft hij er ook heel veel zin in. En we gaan kijken wat Tim ervan gaat zeggen. Nee, aantrekken. Aantrekken. Die kant op? Nee, die andere. Nee. Oh. Deze? Nee, nu gaan we nee. Nee. Ja? Die over de kop. Nou verder. Nou verder. Ja? Zo, Kijk. daar komt hij. Even kijken. Ja, juist. Ja, juist. Kijk. Hou jij hem? Ja, ik stuur wel. Ja, dat gaat krachtig. Ja hoor! Hoppa! Nou, wat is de eerste... hoe zou je dit eerst aanpakken? Ik zal alles uit elkaar halen. Ja? Alles schoonmaken en dan vragen of Mike komt om het in elkaar te Ja. Nou Mike, wanneer heb je tijd? Maar dat is toch gewoon een bout? Ja, de uitlaat hier die hangt ook vast met ijzerdraad. Oh ja, dat weet ik. Dat is ook een pareltje. Dus daar kunnen we ook even een boutje voor bestellen. En toen we dat ding gekocht hadden, of geruild, toen wouden we terug met z'n tweeën erop. En toen zei de verkoper van, ik zou beginnen met lassen. Ik zou niet met z'n tweeën op gaan zitten. Nee. Dus ik denk dat de kapper er maar eens over moeten en kijken van waar dat scheven zit. Ja. Dan gaat Pico bellen BV. Als niet lukt, geef je gilletje, hè? Ik krijg ze er wel in hoor. Mooi. Jij zei pas op, toch? Ja, ik zet pas op man. Nee, nu gaan we het echt doen, hè? De bazen doet. Dit? Bakje hebben waar we ze ook netjes in kunnen bewaren. Ja. Dus ik hoorde dus net dat hij minder dan €300. €300 waard is. Dat we dat niet moeten doen. Maar we gaan het wel doen. Ja, tuurlijk gaan we het doen. Nou, dat scharnierpunt zit hier ongeveer. Ja. Dus daar gaat wat mis. Hier wel een lipje afgebroken van deze klep. Oh ja. Dat is niet zo heel spannend. Nou, dit moet natuurlijk even die uitlaat. Ja, daar hoort een boutje in te zitten. Ja. Is hem nog eens op? Nog een keer? Komt ie? Hoppa! Nu is hij recht. Moet ik hem vasthouden zo? Ja, als je even zo'n uurtje kan blijven staan, dan Nee, we kan gaan je even 2 bakjes onder de werkbank staan, wat bakjes, dus ik heb een bakje. Daar ga ik.
Kijk. Maar ik heb ook een motorzaken anders. Dus ik heb Ja, ook een maar- Japan, toch? Dan heb je niks anders zitten wat... Ik merk gewoon dat de sfeer is top. Maar nee, maar de sfeer is top. Maar, De sfeer is top, maar kijk dus- eens even dat bandje wat even... Even Jasper die gaat even met zijn magisch al met dat bandje recht. Kijk, als ik hem zeg maar zo buig, dan... Kijk, ik denk dat het klaar is nu. Als Mike en Tim zeggen, dat denk ik, dan geloof ik Daar heb ik dat. er alle vertrouwen in. Nee, maar dan is het bij mij al, ja, dat Als je gaat niet, zeker lukken. Ja hoor. Als zij zeggen denk ik, Dan is het bij kun je mij wel 100%. Dan heb ik al de rel gemaakt. En zo'n compleet nieuw stuur dan, wat zou zoiets kosten dan? Gewoon dat je moet je zegt, gewoon aan vragen. Je kan beter bij die hele scooter heen gaan en zeggen, we willen weer netjes hebben voor weinig. ja, voor zo weinig mogelijk. Voor reclame. Ja, maar ja, dat kan best. Ja. Dat kan serieus best. Ja. Ja, dat had ik wel gedaan. Hier vandaar staat er al IJsselmotoren. Dus ja. Het is altijd goedkoper dan nieuw. Ja, zo simpel is het. En daar wil je toch heen. Nou, daar kunnen we een nieuw onderdeel voor bestellen. En als dat gefixt wordt, doen we daar 2 nieuwe bouten in en dan is die recht. Ja. Ja, Ja, de nieuwe boutjes hebben we hier wel. Dus dan alleen dat Ja. onderdeel en dan zouden we nieuwe ribbetjes erbij hebben. Dan daar kan hij gewoon door. ja. Ik denk dat de conclusie is heel simpel. Jij moet niet denken, jij moet dweilen. We hebben het gevonden. Dit onderstel, dat moet vervangen worden. Nou, dat kunnen we bestellen. Die gasten kunnen dat fixen. Dat is echt top. Dan zijn er nog 2 bouten die missen. Die kunnen we ook bijbestellen. En dan heb je dus eigenlijk met 2 grote ingrepen is het onderstel weer helemaal goed. Krijgen we spul mee om het roest eraf te krijgen. Om het weer helemaal spik en span te maken. Dus eigenlijk valt het best wel mee, vind ik. Dan, Maar goed, ja, ik weet het eigenlijk ook niet. Ik heb er echt zo weinig verstand van.